Navy heeft twee groepen, studenten en jonge professionals tot 35 jaar. En wij vinden het heel belangrijk om deze groepen aan ons te binden, omdat ze de vereniging jong houden. Ze kijken kritisch naar de activiteiten die we doen. Ze hebben ook een andere manier om in de vereniging activiteiten te doen. Veel meer via internet, veel meer via social media. En voor ons is dat ook een groep waar wij ook zelf van kunnen leren. Dat is het ene belang. En het andere belang is dat zij vooral voor ons ook betekenen dat we op een nieuwe groep van leden blijven krijgen. En dat ook bijblijven bij de ontwikkeling die nieuwe groep van leden binnen Navy meemaakt. Dus dat we daar ook een stukje van inspiratie uit krijgen als Navy. En het is voor ons ook een bron voor nieuwe actieve leden en nieuwe bestuurders. En we merken dat bedrijven rondom Navy deze groep van belang vinden, omdat ze daar het nieuwe talent in kunnen vinden. En bijvoorbeeld de laatste keer, deze afgelopen vrijdag, hebben we zo'n congres gehouden, de Battle for New Talent. En daar zitten heel veel bedrijven, het strijden nu echt om de jonge, kwalitatieve professionals in het vak. En daar is dat ook een mogelijkheid voor.